Tja, vertraging. Bij dat Orenmuseum dat deze dagen bot in het Nijs is, kunnen ze er omheen praten. Het verbouwde Rijksmuseum in Amsterdam krijgt de mooiste recensies en is verkleerd voor het publiek. Maar binnen zijn grauw Ekkelse 4. We kiepje even door de ruten. Het is duidelijk, er wordt nog het werken. Gewoon schilderijen wacht je nog heel tijd op een nij plakje. Maar goed, het is nog net sneu. Eerst maar eens praten over die nije namen, het het van Friesland. Wij jetten de Trijgrietenijen en de Trijgrietenijen slaat op eigenlijk nou Waasterhem, maar dat weer een trije gemeenten. Nou gaat Waasterhem dadelijk voort. Wij komen bij Ljouwert, wij zitten in het Het van Friesland en dan vonden wij de naam museum Het van Friesland een toepasselijke naam. In het Nije Museum komen verschillende grauwste thema's aan bod, als Wetter, Sint-Pieter en de Brodden Halbertsma. Maar vrijwilligers maken de komende dagen nog flink in spier. Zoals het schilderen van deze toch wel bijzondere door in het oude Rietshuis. Ja, dat is een door van Kropholle, die het in het gebouw deel zetten in de Wereldoorlog, dat was de Wereldoorlog. En die door, ja, dat is een heel oude in. En wie eigenlijk de ingang van het politiebureau, zeg maar. Tenminste, dat had ik het, en lezen. Dus je moet je extra voorzichtig ontfermen? Ja, ik heb ook wel wat adviezen gekregen van degene die je boven ons schilderen in dat is een professional. En die zei al van, nou ja, ik wil wel eens zien dat je het krijgt zo mooi dag als wij. Ik zei, dat is heel hard van net. De verbouwing is opmerkelijk omdat het museum Perelien nog bot en jild pinesiert. Sluiting 3 zelfs. Maar de toekomst zocht er nou weer fleurig uit. Vooral om te vreun van het museum een legaat krijgen haar. Dat bracht toevallig ik een knappe rente op. En die rente en nog wat van hun oorgeld, dat jou zij altijd aan het museum vast een bedrag. En hebben wij eens wat bijzonders en nou hondal, want ze hebben al even aan het sparren geweest, krijgen wij extra geld van hun. In elk geval onder mei 2018 kan het van Friesland te plak in het oude Rietshuis. Van sneu is er een tentoonstelling hoe de vergettengrauwste dichter Johan Bernhard Schepers te zien. Geen nachtwacht, maar voor mensen uit het van Friesland op zijn minst nieuwsgierig.